20 jaar geleden, 2001. Het jaar van het MKZ-virus. Het jaar dat de Amstel Gold Race heel lang onzeker was. 2001. Het jaar dat de vrouwen voor het eerst de Nederlandse klassieker reden. Het jaar ook dat de Belgische Lus uit het parcours verdween. En het was het laatste jaar zonder tourversie. 2001, het jaar dat ik geboren werd. 2001, toen ik de Amstel Gold Race won. Motoren weg, auto's weg, Dekker vol in de sprint. Armstrong moet erachteraan en Armstrong komt niet erover. Moet nu in de tweede versnelling komen, maar Dekker houdt vast. Dekker lijkt vasthouden. We hebben nog 100 meter. Erik Dekker voor een nieuwe zege in de Amstel Gold Race voor de Nederlanders. Het is Dekker die wint. Dekker wint. Ja, het is nog. Is het hier? Even kijken. Het is nog een paar meter verder. Hè? Dus hier ongeveer wist ik dat ik gewonnen had, denk ik. Ja. Bijzonder is natuurlijk als je op finish van wedstrijden komt die lang geleden zijn. Dit is alweer lang geleden, 20 jaar. Ja, er is niks van te herkennen. Behalve wel dat ik de Maasboulevard natuurlijk wel weet te vinden. Maar uiteindelijk om te zeggen van goh, dat herken ik. Ja, er stonden natuurlijk hekken, tribunes, vrachtwagens, heel veel mensen. Ja, en nu is het een gewone weg. Ja, dan hier ligt nog een historisch stukje streep. Ja, leuk. Gelukkig staat niet alle reclame er nog, maar ja, hier was het verlossende einde. Ik ben Pien, geboren in 2001 en ik reed dit jaar mijn eerste Amstel Gold Race. Nou, hier ook wel. Ik ga je echt heel veel. Ik heb hier nog het geboortekaartje van toen eigenlijk. Dat hing maar op mijn kamer. Ja, dat is eigenlijk steeds dan op, geboren op 24 februari 2001. Dus dat is in het voorjaar van de Amstel Gold Race van Dekker. Dus ja. In 2001 werden we natuurlijk geconfronteerd met de MKZ-crisis. Nou, dat was ook net zoals nu iets dat kwam zomaar uit de lucht vallen. Ik weet nog wel, indoor Brabant werd al afgelast. En dat had natuurlijk met koeien te maken en dieren. Goedenavond. Wat bijna 4 weken lang werd gevreesd is vandaag werkelijkheid geworden. Bij 2 bedrijven in Nederland is vanochtend mond- en klauwzeer vastgesteld. Het gaat om een veehouderij in het Gelderse Oene en om een bedrijf in Olst in Overijssel. In ons land is nu sprake van een crisissituatie. Oorlog is het volgens minister Brinkhorst van Landbouw nu in Nederland mond- en klauwzeer is vastgesteld. Alle pogingen om Nederland vrij te houden van deze uiterst besmettelijke ziekte zijn mislukt. Hoe beleeft de familie en u dit hele gebeuren? Ja, mijn moeder kan niet praten, eigenlijk niemand. Dus. In een straal van 3 kilometer rond de besmette en verdachte bedrijven is al het vee op mond- en klauwzeer getest. In Nederland is inmiddels een totaal vervoersverbod afgekondigd van alle vee, pluimvee, mest en veewagens. De Algemene Inspectiedienst voert strenge controles uit om het vervoersverbod te handhaven. Het ministerie van Landbouw richt in Apeldoorn en Uden 2 crisiscentra in voor de ruiming van de veehouderijen. Ja, de Amstel Gold Race was onzeker vanwege die MKZ-crisis die op dat moment heerste. En ja, dat was nog wel even spannend natuurlijk. De vergelijking met de huidige coronacrisis is er natuurlijk, maar ook deels niet, omdat de rest van de wereld op dat moment gewoon wel de wedstrijden reed. Maar voor de Amstel Gold Race, ja, laten we eerlijk zijn, dat was voor ons wel de allerbelangrijkste wedstrijd van het voorjaar zo ongeveer. Hing er wel veel van af dat het zou doorgaan. En uiteindelijk met veel passen en meten en maatregelen mochten wij die dag wel starten.
Nou, daar ligt de IJzerbosweg en dat is ook het probleem gelijk dat er een enorm landschap neerverliegt met een kudde schuip. En daarom gaan we door het publiek ook proberen weg te houden. Het leeft zoveel mogelijk publiek langs de kant om wat die zijde aan te moedigen. Maar ja, als op die plaats als er ook geen publiek mag komen, ja, dat is dan even pech hebben voor ons. Maar als, ja, dat zijn de voorzorgsmaatregelen tegen de MKZ en ja, daar kunnen ze niet veel aan veranderen. Nou, hier komt aan weerszijden een parkeerverbod. De gemeente Margraten gaat dus daarbij helpen, die gaan die parkeerverboden instellen. Zodat geen auto's in de landerijen kunnen parkeren. En dit was eigenlijk voor het eerst dat je denkt van jezus, wat gaat hier gebeuren en hoe moet je ermee omgaan? En we werden alle kanten opgeduwd, maar er was nooit iemand die zei dat we niet zouden kunnen gaan rijden. En alle andere wielerwedstrijden werden gelijk al afgelast. En ja, wij gingen maar door. En toen gingen we in plaats dat ik de route ging rijden om te kijken of de wegen goed zijn, dan ging ik kijken of er weilanden waren. Want als er een weiland waren er dieren, koeien. Dus het was een hele rare manier van het parcours rijden. Dit is een van de punten waar de meeste lui dus de doorgang vingen voor op de Keutenberg te komen. Ja. Dat was dus ook de meeste problemen met. Hier kunnen ze precies in steil stukjes genoemd. Precies. 21%. Ja, en vandoor lopen ze dan de wei in, op, ja. Snap ze? Ja, dat kunnen we echt niet hebben. En toen zeiden we, ja, als het in Nederland niet kan, dan kunnen we misschien beter in België. En ja, dan sprak ik, omdat we toen een groot gedeelte in België reden, 40 kilometer via Riemst en Cannes. Dus we kwamen daar bij die burgemeester, die zei, ja, kom maar helemaal naar België. Dus nou ja, toen zeiden we, als we niet kunnen rijden, kunnen we nog in België rijden. Maar ja, toen kregen ze daar in Brussel schijnbaar lucht van en toen werd het helemaal verboden. Toen zei ze, ja, maar we willen die Nederlanders hier niet hebben, want dan komen we dan die ziekte brengen. Dus daar waren we mee te maken en op een gegeven moment gingen we een keer de grens over. Met de auto, met Emiel Frambach. En dan werden we aangehouden bij Vaalstaar in de buurt. Kwamen we terug uit België en toen werden we aangehouden door iemand die zei van, joh, hebben jullie vleeswaren bij je of wat? Toen zei ja, nou ja, we hebben gewoon een paar boterhammen in een zakje zitten. Nou, die moesten we inleveren. Daar zat worst op. Of ham, dat weet ik ook niet meer. Dus we kwamen hele rare dingen tegen. Dit apparaat pakt ongeveer 1 à 2% van een oplossing van citroenzuur. En dat citroenzuur in combinatie met water, dus de auto's in feite ontsmetten. Het is precies hetzelfde als je die backup voor de boerderijen liggen. Ja, dat is ook vermengd dan met een water en citroenzuur. En het geeft precies dezelfde oplossingseffect. Ja, alle kleine beetjes helpen, zou ik dan maar zeggen. Hè. Dus we weten. Zaterdag nog een keer en dan kunnen we weer door Limburg gaan crossen. Is er überhaupt het vermet van het hele MKZ gebeuren, behalve dit hier? Ja, toevallig mijn vriendin die komt uit Friesland en die ouders van haar, die zit al een paar weken opgesloten. Dus de kruisen wel hier en dag met. Ja, wat ik nog goed in deed, dat is dat de overheid op het laatst toch zou besluiten een vergunning in te trekken. Of dat er daadwerkelijk MKZ uitbreekt, maar of we dat absoluut niet hopen, dat laatste. Bedankt voor die komst, heel veel succes. Dank u. Ja, dus die MKZ-crisis heeft wel, vind ik, ook voor iets goeds gezorgd. En dat is het feit natuurlijk dat eerst die Limburgse, of de Belgische lust eruit ging. En dus nu alleen nog maar in Nederland. Ja, moet zitten in België ook, zo. Ik denk maar niet dat het in Nederland alleen is. Want je moet hier dadelijk de fiets schoonmaken, hè? Dat kan. Ik zal dat met alle plezier doen, want die mensen die het voor hebben, die miserie, is het al erg genoeg. En het is het minste wat we kunnen doen voor die mensen te helpen. Hoi Michael, ben je al helemaal MKZ-vrij? Nee, ja, ik ben vorige week op ontsmet. Wat moet weer dadelijk? Ze hebben me ingeënt vanochtend. Na de koers word ik geruimd. Wat vind je van al die voorzorgsmaatregelen? Ik vind, als de koers hier doorgang kan vinden, is het hartstikke goed. En dan vind ik het terecht dat we het doen. Als dit helpt, dan moet je dat absoluut doen. Wie zijn wij om dat niet te doen? Ik vind het altijd wel een uitdaging om natuurlijk, ja, alles wat niet gaat, ja, waarom zou het niet gaan?
Nou, toen hebben we contact gezocht met een, ik weet niet meer precies hoe die afkorting is, een soort boerenbond hier zo in Limburg. En nou ja, toen kwamen we met het verhaal, ja, we kunnen op een bepaalde manier met dat citroenzuur je auto's inspuiten. En we moeten vragen de mensen of ze weg willen blijven. Maar ja, dat was toen toch nog een ander verhaal. Het is ook al 20 jaar geleden. Wij hebben afspraken met de organisatie dat alles ontsmet wordt. En met name tijdens de koers. Ook op mijn bedrijf komen ze langs, dus hier wordt alles hermetisch afgesloten. Dus hier kan geen enkele wagen of in het weiland of op het erf even parkeren of draaien. Goed, nee, dat is perfect. Lekker opvallend. Werden de auto's ontsmet, de banden werden ontsmet, de wielen en de onderkant. En dan kreeg je een grote sticker op het raam van je auto van ontsmet. Ik heb er nog een foto ergens van liggen, maar ik vond dat wel koddig. Een dag later stond die auto bij mij voor de deur, een dag na de Amsterdam Gold Race. En, ja, ontsmet. Nou ja, het is echt bizar eigenlijk, maar ik kon er wel om lachen, ja. En uiteindelijk wat essentieel was, want anders denk ik niet dat de Amsterdam Gold Race kon doorgaan, is dat ze toch het parcours hebben aangepast, net zoals nu in 2021. Destijds hebben ze dan ook gekozen om die lus door België eruit te halen. Ja, en ik denk niet dat het toegestaan zou zijn tot vanuit Nederland op dat moment een peloton ook nog door België kriskras-kroste. Als je nou terugkijkt naar 20 jaar, is dat wel een omslag geweest in de hele Amstel Gold Race. We hadden eigenlijk een hartstikke mooie finale in België. Herman Krot had die er in de jaren 90 ingebracht omdat we wilden meer spektakel. Omdat ze in Maastricht gingen finishen. En dan, om dan toch nog een paar beklimmingen te doen op het laatst. Helemaal precies weet ik dat niet. Het zal ergens opgeschreven zijn nog wel eens. En toen we zo'n mooie koers gehad hebben, en die was eigenlijk alleen in Nederland geweest. Toen dacht ik, ja, weet je, waarom zouden we teruggaan naar België? Laten we de Amstel Gold Race Nederlands houden. Want eigenlijk de mooiste finale was altijd in België. En ja, dat is eigenlijk toch niet goed voor een Nederlandse koers. Ik bedoel, we hebben een mooie Limburg, dus toen hebben we dat veranderd. De sportwereld heeft heel veel stilgestaan. De profsport gaat nou best wel door, maar alle andere sport ligt stil. Ja, dat staat natuurlijk in geen verhouding tot de MKZ-crisis van 2001, wat voor die bedrijfstak natuurlijk toen echt heel lastig en rampzalig was. Maar dit is toch wel andere koek. Ja, dat is mooi. Hij hoort niet wat ik zeg. En er zijn er nog meer die uw taal hier spreken. Er zijn nog echte Limburgers. Kom Sidney, niet te snel jij. Wat zeg jij aan de Limburgers die hier staan? Waar moeten ze gaan staan vandaag? Waar zal een beslissing zijn? We moeten allemaal aan de touwwerk doen. Ontsmet al? Ja, ik heb vanmorgen onder de douche staan, dus ik ben ontsmet. Dat is eigenlijk lekker koers weer, hè? Herman Krot zag altijd vroeger regen, wind en hagel. Dat is prima voor de koers. Kijken we de sterkste winnaar. Maar vooral de weersomstandigheden waren bizar. Ze hebben echt heel veel renners ook van fiets moeten wisselen, omdat hun remblokken op waren. Dat waren natuurlijk carbonnen velgen. En de remblokken die waren toen nog in een beginstadium, die sleten heel erg hard. Dus heel veel renners hebben moeten wisselen, gewoon omdat de remblokken op waren. En dat gaf wel een beetje aan hoe de wereld er op dat moment uitzag. Het was echt slecht weer en heel veel wind. En uiteindelijk resulteerde dat er ook in dat we de finale ingingen van 60 kilometer, de laatste 60 denk ik. En volgens mij waren er nog
40 redders in koers. 40 redders in koers. Dat betekent dat, ja, ik kan zo geen wedstrijd opnoemen waar maar 40 renners aan de finish komen. Ja, ik zat televisie te kijken naar de Amstel Gold Race, naar Dekker en met Armstrong, de laatste kilometers. En Pien die lag hier in een box. Want de kinderen die slepen over het middags ook hier. En ja, hier heeft Pien metgekregen. En dan had ze eigenlijk, toen was ze 3 maanden oud, 2 maanden oud, de eerste wielerwedstrijd metgekregen. Ja, maar de eerste wielerwedstrijd? Ja, ik denk dat dat de eerste wielerwedstrijd is geweest dat ik metgekregen heb, joh. Vroeger heb ik wilde koers gereden met mij in Durk. Dat wordt georganiseerd door iemand bij ons in Durban, Welte, waar ik gewoond heb. En ja, goed, ik doe wel hobbyfietser neven mijn voetballen. En ik doe er met als dorpsfavoriet. Een jaar of 4 lang heb ik dat gedaan. En wat een podium gehaald in ze, hè? 1 keer het podium gehaald, 3e plek. Heel erg trots op. Dus Pien heeft het niet van de vreemde? Nee, Pien heeft het niet van de vreemde. Ik heb de kinderen altijd heel vroeg gestimuleerd om te gaan fietsen. Ja, en dat ze tot nu, hoe ze nu is gekomen, daar ben ik wel heel erg trots op, jou. En ik hoop dat ze nog verder zal rijken. Dus, nou, je hebt de dochter de Amstel Gold Race gereden. Ja. Helaas mogen we niet gaan kijken. Ik moet dus weer voor de televisie gaan zitten. Dus, maar ik zal hem volgen. Net weer 20 jaar geleden? Net weer 20 jaar geleden, ja. Toen Dekker uiteindelijk won. Dan denk ik niet dat Pien dit jaar gaat winnen, maar... Dus... Ik zie hem wel lachen. Ja. Deze groep dus in een ziedend tempo richting Noorbeek. Het is maar een klein groepje, Jean. Op dit moment dus dat draaien een keer hè, door die straatjes heen. Nooit recht. En Dekker, na zijn formidabele Ronde van Vlaanderen, na zijn uitstekende... Van Pederen is mee. Blijkbaar Snakeluik, weer een goede koers. Sberg is mee. Smiel. Ja, er staat ook heel veel druk op zo'n wedstrijd gewoon vanuit de ploeg zelf. Niet dat ons druk werd opgelegd, maar we waren enorm gemotiveerd voor die wedstrijd. Altijd. Thuiswedstrijd, volk. We waren ook heel blij dat het slecht weer was. Dat begint al in de start, hè? Het spelletje begint al vanaf de start. Daar voel je al hoe groot de druk is. Ja, die druk was voor Rabobank altijd heel groot in de Amstel Gold Race. En dat kwam eigenlijk omdat de ploeg vanaf 1996 door Jan Raas is opgebouwd als een klassieke ploeg. Ja, en het was de enige Nederlandse grote wedstrijd. Hè? In 1996 werd het Rabobank wielerplan onthuld. Dat was veel meer een hulpmiddel eigenlijk wat ze wilden aanreiken voor het Nederlands wielrennen. Met dikke bandenwedstrijden, met juniorenploegen, met amateurploeg. En dan, dat moest allemaal gericht zijn op Nederland. En dan had je 1 grote wedstrijd in Nederland, de Amstel Gold Race. Ja, het was een soort flagship. Daar moesten ze presteren. Ja, dit is mooi. Ja. Ja, ja. Ik kom hier omdat ik het leuk vind, roept hij dan. Ja, ik vind het hier zo leuk. Ja, ja. Hij heeft zich voorbereid, Lens Armstrong, 2-voudig toerwinnaar, in Frankrijk. In koersjes als Paris-Camembert en zo. Nu zitten ze met de edele delen voor het blok, zoals het heet. Ja, dat is een domme blunder hebben begaan. Als je zo sterk nog van voren bent vertegenwoordigd met zoveel goede renners en je weet dat Lance Armstrong gaat, met wie je in 1999 met Michael Bogert juist de finale hebt gemaakt, ja, dan moet je toch niet twijfelen, dan moet je toch meegaan. Je weet dat Armstrong deze klassieker graag wil winnen. Je weet dat hij deze klassieker goed aan kan. Hij is 2-voudig toerwinnaar op dat moment en die laat je dan wegrijden terwijl je met zoveel renners bent.
Ja, ik kan me voorstellen dat er op dat moment enorm gevloekt is in de ploegleiderswagens. Ja, en toen was echt alle hens aan dek, zoals we dat zeggen. Toen moest gewoon echt, daar moest iets gebeuren. En we zien even hoe dat gaat gebeuren. Even kijken. Even stil. Midden van de weg. Niemand doet wat. En nou. Daar is hij. Het zijn toch de momenten. Die je moet aanvoeren. En dat kan je niet goed zeggen natuurlijk. Hier. Armstrong en Mazzoleni. Eddie Mazzoleni van de Tacconi-ploeg. Nou, we staan aan de voet van de Loerberg, Sleenaker. En dat is een van de mooiste klimmen van Nederland volgens mij. Ja, hier was Armstrong al weg. Hier was Mazzoleni al weg. En hier hadden wij de koers niet meer onder controle. Dus dat was een probleem. En die waren ook niet meer echt dat we ze konden zien. Dus die had een fikse voorsprong. Dus nu leggen ze bij Serge Baguel leggen ze nu in de weerstand. En Petergem, kijk, en dan zitten ze te schreeuwen. En Peers gaat ook niet hoor. Kijk, en nou is Michael. Straks had hij de hele wereld aan oranje mannen omheen. Ja, en nu moet hij wachten. Dekker komt. Ja, Dekker was eraf. Met z'n tweeën zitten ze aan. Wat ik straks zei. Ja. Ze waren machtig. Ze bepaalden het hele smoel van de koers. En nu? Nu zijn ze er met z'n tweeën. En Bogert ziet dat Dekker erbij is en gaat nu naar voren. Dus ja, het was allemaal om de beurt demareren. Michael, ik, Marco Seberg, Mark Lots. Maar we kwamen dus niet weg. Dus ja, ook op deze klim we nog geprobeerd. Ja, dat lukte niet. En uiteindelijk echt op de top. Echt waar de klim is afgelopen, daar reed ik weg. Daar kreeg ik een gaatje en ja, kon ik eraan beginnen. Terwijl die Amerikaan toch iedereen hier een voets bakt. Kijk eens, daar zitten ze te kijken met z'n allen. Ja, het wordt toch steeds een Rabobank-renner die moet gaan rijden. In achtervolging op Armstrong en Mazzoleni. Dus als je dan vraagt, ja, wat dacht ik hier? Ja, paniek niet. Maar de zaak was wel gecompliceerd op dit moment. Omdat er waren er twee weg en iedereen keek naar ons. En het gat was achteraf overbrugbaar, maar toch wel een probleem. En wat je ook zegt straks over zijn uitslag, hij is toch weer een van de bepalende gezichten in deze koers. Tweede in Vlaanderen, een achtste in Luik-Bastenaken-Luik. En let op, herinner ik mij nu, aanvallend op 1 kilometer van de streep in Sanremo. Ook dat nog. Ook dat. Rechts van de weg. Yes. Eigenlijk begint ze al beneden. Dan begint het dan meteen heel stil op te lopen en het blijft eigenlijk tot deze brug constant heel stil omhoog lopen. Net zoals de meneer die ook zwaar heeft, zal weer die ook zwaar gaan hebben. En ik denk vooral dat het hier dan beneden begint. En als we dan omdraaien, denk ik dat hier boven op het brugje gewoon volledig op valsplatten wordt doorgetrokken. En dan is de gaas dan volledig open en dan is het wij nog het meest overheid tot de finish, daar ben ik bang. Ik ben Pien, ik doe wielrennen en ik ben de baddraaf van de week. Dus als je die in de gaten houdt, wordt het goed gaan. Kijk. Als zij een goede wedstrijd rijdt, ben ik ook tevreden. En het gaat uiteindelijk erom dat ze goed haar best doet. En het resultaat op zich is zelfs niet zo belangrijk. Kom op, Pien! Wat denk je dan aan onder zo'n wedstrijd? Ja, niet gedubbeld worden. Seconden. Nou, dat is een meter op 400-500. Hier zijn ze.
En Mazzoleni kan niet overnemen. Dat is het doel. Amstel Gold Race a couple times. Liked it? Yeah, I prefer that than the north of Holland when it's flat. Ik denk dat Lens wel altijd een soort warm gevoel heeft gehad voor Nederland. En dat daardoor die Amstel Gold Race ook wel bijzonder was. Ik kan me herinneren dat hij een relatie had met Danielle Overgaar. Dat waren in de jaren dat hij wereldkampioen was. Ja, dat speelde wel. Danielle Overgaar woonde 1 dorp van Leo van Vliet vandaan. Een hele goede morgen en welkom bij deze uitzending van Studio Sport. Dus op dat moment, als hij naar de Amstel Gold Race kwam, dan liep Danielle daar rond. Leo was een goede vriend van Danielle. Lens kwam er dan ook weer bij. Ja, wij reden voor met de auto, dus ja, weet je, ik was al helemaal in mijn nopjes. Ik denk, nou, dat wordt een mooie koers natuurlijk. Hè? En zeker na alle ellende die we van tevoren meegemaakt hebben. Ik denk, jezus, dan krijg je toch een adrenalinestoot in de auto. En we zitten in de afdaling van de koning van Spanje, vandaar die wind die je hoort. Maar Bogert is weggesprongen met een groepje, je kan het in de verte zien. Bartoli zit daarbij, geloof ik. Ik geloof dat Smiel daarbij zit van Petergem. En als ik het goed heb, is Lots meegesprongen. Ik denk dat jullie het op dit moment kunnen zien nu. Ja hoor, Bogert sluit hier aan bij Smiel. Dit zijn dus de mannen die achter Dekker rijden. Dus 2 man, dan Dekker en dan dit groepje. Bogert sluit hier aan, komt in het wiel van André Smiel. Daarvoor rijdt volgens mij Lots. Bartoli rijdt aan de leiding. Dekker ziet daar op zeg maar 125 meter voor zich de 2 koplopers rijden vlak bij de brouwerij in Wielree. En dat moet haalbaar zijn. En dat is toch een prestatie van formaat als je dus op een ontketende Armstrong zo'n 25 seconden kunt goedmaken. Nog 31 kilometer. Wie hoop je dan dat wint als koers? Nou, dat is je hebt een toerwinnaar, een Nederlandse winnaar. Ja, dat is heel goed wat je nu zegt. Wie gaat er winnen? Dat is voor mij ook een beetje een dilemma. Of de toerwinnaar of een Nederlander. En ik zag ook wel heel veel paniek in die wagen van de Rabobank. Want daar zaten wij vlak, wij reden toen achter. Juist in die wedstrijd zat in de auto van Theo de Rooij, de eerste ploegleidersauto, zat Hans Smits. Dat was de bestuursvoorzitter van Rabobank. Ja, en als ze die een mooie demonstratie konden geven, ja, uiteindelijk was dat de man die het contract kon verlengen tot en met 2005. En Theo de Rooij en de hele ploeg, Jan Raas, iedereen wist dat in die komende maanden richting juli tot die beslissing binnen Rabobank zou vallen. Dus wat dat betreft was het wel een belangrijke koers om ook een toekomst veilig te stellen. Hans Smits die heeft in die Amstel Gold Race niet voor extra spanning gezorgd, wel in een andere Amstel Gold Race. Toen zat hij ook in de auto. Dat was de Amstel Gold Race met Bartoli, Ivanov, Armstrong en Bogert. Nou ja, als er dan een ploegleider komt naast je rijden die bepaalde voorstellen doet van nou kunnen we eventueel samen ja, ik voelde me echt gegeneerd van daar zit Hans Smits dan tussen. Dan denk ik, ja, die man die gaat nog denken dat het hier een soort koelhandeltje is zo. Maar zo zit het natuurlijk niet in elkaar. En Armstrong staat niet stil. Nog 50 meter. Dus luister naar jullie kijken wat er tegenop gezet wordt. 3 koplopers dus. Vlak voor de Keutenberg. Op 30 kilometer vandaan. Ideaal moment om aan te sluiten. Ja. Kan hij nog heel even ademhalen. Oh, wat een mooie prestatie zeg. Atletisch gezien prachtig. Tactisch gezien is dat ook goed. Dit past allemaal goed. Dus 3 man aan de leiding. Dekker, Armstrong, Mazzoleni. En nu even bijkomen voor zover mogelijk. En zometeen naar de steilste helling van de dag. Ja, ik wilde er zo snel mogelijk bij zijn. En ja, 500 meter voor de voet was ik erbij. Dus ja, timing goed. Ik vind hem niet zo heel goed. Ik had liever een paar kilometer eerder gedaan. Armstrong begon ook gelijk te zeggen mee overnemen. Dus ik wou even 2 keer ademhalen, maar dat werd niet gewaardeerd door Armstrong.
Ja, in 2001, de omschakeling van alles in de Amstel Gold Race, waren we ook begonnen met een dameskoers. Nou ja, Leontien van Morsel die was in de hoogtijdagen en het vrouwenwielrennen, ja, dat ging toch steeds meer betekenen. Niet zoals nu, maar ja, zij was toch de voorloper daarvan en wij wilden de Amstel Gold Race ook voor dames hebben. Leontien van Morsel wat daarmee deed. En hoe later Vos en zo, wie zich dat allemaal ontwikkelt, dat is natuurlijk heel chic. Dat die eigenlijk het paard voor ons vrij maken om dat weer nu net zo goed de Amstel Gold Race kunnen rijden. Ja, hoe het eigenlijk een beetje ontstaan is gewoon dat de dames gewoon ook een gelijke kans wilden hebben. De dameswielrennen en Leontien was natuurlijk eigenlijk ook een bijzondere, want dat jaar dat ze meereden ben ik ook nog zelf, toen was ik nog niet zo heel lang gestopt met fietsen. Of ook wel een tijdje, maar ben ik nog met haar meewezen trainen hier zo. En kon je wel zien, denk ik, ja, het is echt een wielrenner hè, vergeleken met die anderen. Zij stak er zoveel ver bovenuit. Ik kan me herinneren tot in die periode ook Milaan Sanremo een aantal jaren een vrouweneditie heeft gehad. Maar die zijn er net als de Amstel Gold Race toen ook mee gestopt, omdat die wedstrijden elkaar te snel konden overlappen en tot dat organisatorisch toch wel redelijk moeilijk was. We staan te wachten voor het vertrek met de Olympisch kampioenen in het witte regenjasje van Vanvliet. Ook klaar voor die allereerste editie van de Nederlandse wielerklassieker. De Amstel Gold Race voor vrouwen die hier voor het eerst verreden gaat worden. En daar zijn we vertrokken. Daar gaat het peloton. Daar gaan de dames op weg naar de Het vrouwenwielrennen was toen echt nog lang niet zo groot als het nu was. En ik denk dat het vooral een gebaar van de Amstel Gold Race in die jaren was richting Leontien van Morsel. 4 keer goud geworden op de Olympische Spelen in 2000 in Sydney. Ja, die was toen echt een van de sterren. En als je dan op de Limburgse wegen tijdens zo'n Amstel Gold Race weekend ook nog de 4-voudige Olympisch kampioenen kunt laten zien, ja, dat gaf het evenement toch een bepaalde uitstraling. Wordt dat dan in deze allereerste Amstel Gold Race voor vrouwen, waarbij Leontien van Morsel in de sprint gaat met Mirjam Melchers. Nederlands kampioen tegen de Olympisch kampioen, maar allebei moeten ze het afleggen tegen Debbie Melsveld, want die is niet meer terug te pakken. Dus hij gaat hier als eerste over de streep. De dame die afgelopen maand nog een bronzen medaille haalde op het NK-veldrijden. Zij verslaat hier Van Morsel en Melchers, de 2 grote favorieten. En Debbie Melsveld is de eerste winnares voor de Amstel Gold Race voor vrouwen. Hij is wel langer geworden. Ik ben naar de Keutenberg gegaan, wetende natuurlijk van oei, ja, hier moet ik me echt wel schrap zetten. Dit is echt wel een heel cruciaal punt. Ik had net een fikse inspanning geleverd. En met Armstrong de Keutenberg op gaan, ja, als je daar lost, is ook niet heel raar. En ik had een versnelling staan, waarvan die had ik niet voor de Keutenberg meegenomen. Ik had ervoor gekozen om met een 40 voorblad te rijden en een 23 achter. En niet een nog lichtere versnelling, speciaal voor de Keutenberg. Omdat ja, die andere 250 kilometer wil ik graag toch een andere combinatie gebruiken. Dus dat weet je ook. Nou komt het vaak ook niet meer aan als het zo steil is op 1 of 2 tandjes. Maar ja, het was wel echt wel een uitdaging. En je kijkt er letterlijk als een berg tegenop om daar boven te komen natuurlijk. En vooral om het contact niet te verliezen. Maar uiteindelijk, Mazzoleni die ging eraf. En Lance en ik die bleven over. En ja, uiteindelijk was het toen wel gespeeld. Eigenlijk aan de voet al. Alleen ik moest er nog bij blijven. 14, 15, 16%. Kijkt u eens omhoog. Ho, ho, ho. Armstrong, Dekker, Mazzoleni. 55 seconden voorsprong. De Keutenberg. En dit is bijten, kleine versnelling. En hij was maar 50% van zijn kunnen? Nee.
Mark, dan kun je dit niet. Dat kan ik zeggen. Kijk maar zo Leni, daar kraakt het. Dekker in het zadel, Armstrong staande op de pedalen. U ziet Mazzoleni moet lossen. En hier zijn ook supporters van Berg geweest, zo te zien. Mazzoleni gaat eraf. En wij kijken naar de Sky. De Sky is the limit, zeggen ze wel eens. Maar niet voor deze twee voorlopig. Nou, ik had niet het idee dat het een kwestie van de baas is. Ik denk dat het gewoon een kwestie is van Lance Armstrong die ziet dat Erik Dekker aansluit. En dat hij wel weet wat voor vlees hij in de kuipen heeft. Ook nog wetende natuurlijk wat er 2 jaar eerder gebeurd is met een renner van dezelfde ploeg waarmee hij voorop reed. Dat hij de kans zo groot mogelijk wilde maken dat hij de koers zou winnen. En ja, op dat moment zag hij mij gewoon als een heel volwassen toprenner die op dat moment een gat dichtrijdt. De toerwinnaar en Dekker gaat eraf. Zo te zien. Hier zijn de achtervolgers met Museeuw achterop. Hoe moet de ploeg van de Rooij het nu gaan spelen? De kaart Dekker uitspelen, helemaal. En dan op de achterhand Bogarts plaatsen. En hoe dicht mogen ze erbij komen, want dan neem je ook Van Petegem mee. Ja, natuurlijk. Die is ook razendsnel. Ja, dat is eigenlijk continu een hele beladen strijd. Eigenlijk van jaren tussen US Postal en Rabobank. Eigenlijk ook wel een beetje vreemd, want dat Johan Bruyneel, hij heeft gereden bij Rabobank. Dus hij kende bijvoorbeeld Theo de Rooij redelijk goed. En die relaties onderling, die waren niet zo slecht. Maar we krijgen natuurlijk 1999, de finale van de Amstel Gold Race tussen diezelfde Lance Armstrong, die toen nog nooit de Tour had gewonnen, en Michael Bogert. En toen zat Jan Raas achter in de auto. En Jan Raas zei alleen maar tegen Bogert, je mag niet meer op kop komen, je mag niet meer op kop komen. En Armstrong die reed toch door, omdat hij eigenlijk wel van zichzelf het vertrouwen had van, ja, die ga ik er wel even opleggen in de sprint. Armstrong, Bogert gaat naar de kant toe, ze zitten naast elkaar, ze zitten naast elkaar. Bogert, ja, Bogert. Ja, wint met een 12 seconden. Alleen toen was er toch wel een klein verschil. Toen reed een ploeggenoot van ons, van Michael, in de achtervolging. En die was het snelste van iedereen geweest als het zou samenkomen. Dus Michael had op dat moment 100% recht om in dat wiel te gaan zitten. En dat wist Lance ook, dus die heeft ook doorgereden. En Lance had nog wel een kans, dacht hij. Maar Bogert wist hem dus uiteindelijk te kloppen met een miniem verschil. Ja, en dat zorgde toch voor een bepaalde spanning. En ja, legendarisch was eigenlijk dat Armstrong op het podium tegen Bogert zei van, hey Boogie, I know, you're not a flicker. Waarmee hij wilde aangeven van, ja, jij gaat me toch niet altijd bedonderen zo op deze wijze door alleen maar in mijn wiel te blijven zitten. Ja, en toen werd er eigenlijk een beetje de afspraak gemaakt van, Rabobank zal in de Tour en in andere wedstrijden wel eens een paar keer ook voor US Postal wat terug doen. Ja, en daar is het eigenlijk scheef gegroeid. Armstrong verwachtte dat Rabobank veel meer in dienst zou rijden van hem in de Tour. Ja, en Rabobank dacht van, ja, maar zoveel hoeven we niet terug te doen. Nou ja, soms is er wel eens een verschil van inzicht over nou, wat dan de ene dienst de andere dienst waard moet zijn. Of dat tegen elkaar opweegt. Jullie hebben wat voor ons gedaan, we hebben terug gedaan. Ja, nee, maar er moet nog meer gebeuren. Ja, oh, maar wij vinden dat wel genoeg. Ja, nou ja, goed. Daar is op een gegeven moment een behoorlijke conflict over ontstaan. Nou, een jaar lang hebben we in de wedstrijden elkaar het leven zuur gemaakt. Maar ja, dat gaat ook weer over. Dat maakt het allemaal wel leuk eigenlijk. Een beetje stront in de wedstrijd, dat vind ik wel leuk. Daar hield Dekker ook wel van. Wat is wijsheid in deze? Ja, kunnen ze het nog een keer maken om dus de laatste 15 kilometer niet op kop meer te komen bij Armstrong? I was flicked again, zal hij dan waarschijnlijk roepen. Op La Plagne zie je juist in 2002 dat Bogert mag winnen. Hij zit in de vroege ontsnapping en op dat moment geeft US Postal aan van, wij laten die vroege ontsnapping, die laten we rijden. En daardoor kreeg Bogert de kans om die fantastische rit te winnen. De grote Alpen-etappe wordt gewonnen door een jongen van het vlakke land. Maar ook daar moest weer een rekening vereffend worden. En dat gebeurde weer niet. Want de dagen daarna was het de bedoeling dat Rabobank op kop ging rijden voor US Postal. Maar wat viel op, 1 dag later was Levi Leipheimer namens Rabobank meteen weer in de aanval. Dus wat dat betreft, die spanning tussen die twee ploegen, dat is zeker een van de belangrijkste factoren in die wedstrijd. Moet je kijken wat Van Petegem en Museeuw hier doen met die twee renners van Rabo. Want ze weten natuurlijk heel goed dat Bogert
ja, bijna op springen staat om deze koers te winnen. Maar stel dat Armstrong en Dekker voorop blijven. Ja. Ik denk dat dan in 70% van de gevallen... Ja. Ze delen zelfs alles van Petergem en Museeuw hier. Ja. Ik denk dat in 70% van de gevallen Armstrong dan de sprint wint. Ja, oké. Dat kan je nooit zeggen, maar dat hebben we hier eerder gedacht. Als de nu laat aanzien, denk ik dat Dekker gaat winnen. Want Dekker is gewoon sneller dan Armstrong in de sprint. Denk je niet dat Armstrong nog een keer probeert weg te gaan halen? Als ik Armstrong was, zou ik dat wel proberen, ja. Maar in de sprint is Dekker gewoon sneller. En ik had Armstrong ook nog wel geklopt als amateur. Dus ik had wel eens met hem een sprintduel aangegaan, maar ja, dat was 9 jaar geleden. Alleen voor hem is het ook geen optie meer om te zeggen, ja, maar ik heb tegen jou geen kans, of veel minder kans, ik hou mijn benen stil. En we reden samen Tour de l'Avenir, ik voor de nationale selectie en hij voor Motorola. En toen reden we met z'n tweeën voorop en dan moesten we sprinten voor de overwinning en toen klopte ik hem. Maar ik kan ook wel een beetje sprinten. Ze naderen niet, dat mag de conclusie zijn. Nee, kijk hier, Van Petergem die gaat dus omkijken. Tja, Armstrong heeft geen ploegmaat hier, maar wel hier Dekker 2. Ja. Margraten, 23 kilometer nog. Dit is de Rijksweg. Straks gaan we naar rechts afslaan door de kom van Margraten richting Sibbe. Afdaling naar Valkenburg, laatste keer Kouwberg. Kijk eens naar het gezicht van Dekker. En deze grote kampioen. Nou ja, wat mij heel erg opviel in zeg maar, die laatste zeg maar 2001, 2002, rondom die Amsterdam Gold Race zit ik in die auto en ik rijd de hele dag door het Limburgse land. Ik zie alleen maar mensen met fietsen met mooi weer die aan het afsteken zijn. En toen dacht ik, ja, weet je wat zou nou mooi zijn als die mensen nou op zondag hier zijn? Ja, waarom zouden we die zaterdag niet laten rijden? Ik denk dat je eigenlijk ziet tot het wielrennen, de relatie tussen het profielrennen en het tourfietsen, tot die daar ongeveer ontstaan is. En uiteindelijk zijn ook veel meer grote wedstrijden, zijn zo'n tourversie gaan koppelen aan hun profwedstrijd. There you go. It's a very, very good idea. It's for the people who love to ride their bikes. And as we all know, all the people who ride their bikes are very competitive. Profielrenners die een inspiratie kunnen zijn voor tourfietsers. Ja, dat is toch het mooiste wat er is. En zeker zoals de Amstel Gold Race het dan een aantal jaren later heeft gedaan om er echt een weekend van te maken. En daardoor is het eigenlijk ontstaan, omdat je dan een heel wielerweekend maakt. En dan sluit het ook veel beter aan. Hebben ook meer de mensen het gevoel, de tourversie Amstel Gold Race, dat je met de Amstel Gold Race te maken hebt. En dat is natuurlijk een gouden zet geweest. Ja, lijkt me hartstikke leuk. Het is de eerste keer dat we samen een toertug gaan rijden, dus ik heb er heel veel zin in. Het zal leuk zijn. Hoeveel gaan jullie rijden? 65. En dat kan niet wel aan? Dat gaan we hopen. We gaan er lekker op het gemakje doen en dan zien we het wel. Als je ziet hoe populair het tourfietsen, hoeveel mensen het afgelopen jaar in de coronacrisis een racefiets hebben gekocht, ja, dat wordt alleen maar populairder en populairder. Ik denk dat de parcourswijzigingen die noodgedwongen in 2001 gedaan moesten worden, waardoor de Amstel Gold Race echt weer terugging naar de kern, naar het heuvellandschap, dat echt voor het Limburgs toerisme een enorme bron van inkomsten later is geworden. Het is toch wel mooi om te zien. En Chris had toch wel gedacht dat ze hier toch wel met een mooie resultaat in de streep was komen natuurlijk. Dus toch uiteindelijk moest het voor deze. Ze even oefenen zo met de handjes te loggen. Ik denk dat ik nog heel bescheiden blijf en hoop dat ik dat in de koers ooit mag doen.
zijn de mooie momenten. Hoe zit het nou toch, hoor je? Kijk of het nog meer zegt. Tamelijk opgewonden. Nou, maar luister maar mee. Je moet een drinkfles, drinkbus. Huh? Huh? Maar dat is inderdaad... L'Histoire's Repère heet het dan, maar oh, ja. Nee. Theo de Rooij, de ploegleider, die kwam inderdaad een aantal keren bij mij. En die sommeerde mij om in het wiel te blijven en niet meer over te nemen. Eigenlijk een beetje zoals Michael Bogert 2 jaar daarvoor de Amstel Gold Race won. Leiders als ze terugkomen zijn er 3 Rabo's waar je mee moet afrekenen. En nu heb je er maar eentje, dus ja. Voor mij mogen ze terugkomen. En Theo de Rooij die gaf mij eigenlijk hetzelfde trucje door. Ja, dat moet je maar even doen en dan rijdt hij Armstrong door en dan winnen we de Amstel Gold Race. Tot zover klopt die theorie wel. Alleen, ja, Lance die was het daar niet mee eens natuurlijk. Dus ik zei dat ik dat moest van mijn ploegleider. Nou, toen hebben, ja, je kunt het op de beelden terugzien. Toen hebben we echt gewoon 15 per uur gereden. Gewoon zij en zij van ja, als jij niet rijdt, ik rij ook niet. En als ik toen niet was gaan rijden, dan hadden we daar nog staan, denk ik. Ja, als ze teruggepakt worden, dan heb je allebei niks natuurlijk. En zij praten. Zij praten op 3/4 minuut overigens. Rijdt Mazzoleni in zijn eentje. En dan krijgen we op meer dan een minuut de groep van Petergem, Bogert, Lots, Museeuw, Schmiel, Baguet, Bartoli, Peers, Rebellin. Nou, ik denk dat vooral het cruciale moment is geweest op de Kouberg. Op dat moment wilde dus Armstrong zich ontdoen van Erik Dekker. Hier de 2, Dekker aan de leiding, Armstrong dansend. Verschil in stijl. Dekker meer in het zadel, nu niet, maar meer in het zadel dan Armstrong die op de pedalen staat. De voorlaatste klim. De top ligt op 17 kilometer voor de finish. Daar gaat Armstrong. Ja, mooie demarrage. En Dekker heeft hij een antwoord. Waarom wil hij hem hier al kwijtspelen? Dekker heeft het antwoord. Jawel. Dat is mooi van Dekker. Kijk eens. Toen ging die, ja. Ja, nou, ik had wel vertrouwen en ik voelde mij heel goed. En ja, dan gaat hij. Ja, dan is het niet van, ja, dat doe ik even. Dat pareer ik even en dit en dat. Nee, dan moet je gewoon volle bak gaan. Net als hij ook helemaal tot het uiterste gaat. Ja, en ik sloot redelijk solide aan, zoals het lijkt op de film. Nou, het deed natuurlijk gruwelijk veel pijn. Maar dat deed bij hem ook. Alleen bij hem deed het nog meer pijn, omdat hij wist dat het ja, voor een heel groot gedeelte game over was. En later heeft Armstrong dan ook aangegeven van ja, daar voelde ik dat Dekker eigenlijk toch wel heel sterk was. En tot het heel moeilijk ging worden om hem te kloppen. Ja, ik heb mijn zender en mijn punt in punt. Heb je je zender aan? Ja, ik hou je op de hoogte. Ja. Lang leven de moderne technieken. Erik was altijd wel gevoelig voor een beetje adrenaline en agressie zo, hè, vanuit de auto. Leg hem erop, god! Nou ja, zo. En dan kon hij ook zo in die auto kijken, zo, ja, zo, yes, we gaan het gewoon doen, weet je.
gelukkig blijven ze samenwerken na die demarrage op de Kouwberg van Armstrong, waarin die heeft gevoeld dat Dekker sterk is. Ja. De laatste helling, nummer 29 van vandaag, Gullemerberg, 10%. En eens kijken of Armstrong daar nog een demarrage in de benen heeft. Nee, Dekker doet het zelf. Die gaat op kop rijden, die denkt, je kan maar wat. Tempo hoog houden. Ja. En dat doet hij heel overtuigend. Dus meteen in de klim, naast hem, ervoor. Ja, als ik nu de uitslag zie, staat er een strijd door zijn naam. Maar ja, ik vind daar niks van. Hij is de beste renner van zijn generatie geweest in die tijd. De beste hondenrenner. Ja. Goed, een paar ambtenaren zitten daar een streepje door, en controleurs, en die schorsen hem levenslang. En, nou ja, goed. Hij was net zo goed slachtoffer van zijn tijd. Er zijn ook heel veel slachtoffers gevallen. Uiteindelijk is er in 2008 een bloedpaspoort gekomen. Vooral door de acties van de wielersport. Hè. Het controleren, bloedcontroles, controles. Veel slachtoffers. Ik heb het niet bedacht. Maar we hebben het wel opgelost, mede opgelost. En ja, je kunt niet één sport aanrekenen dat er ooit EPO bestond en nog bestaat. Dat is niet de schuld van een sport. We hebben wel een hele zware prijs ervoor betaald als sport. Ja, maar Armstrong heeft het wel gevoeld hoe laat het is. 4:45. Blijft hij zitten, de Amerikaan, of probeert hij nog één keer? Ja. Heel makkelijk. Kijk eens, Museeuw is het reuzenrad weer geschakeld. Bogertsberg, Bagge, Bartoli, Museeuw, Peers, Rebellin en Van Petegem vormen deze groep op 1 minuut 20. En ik dacht, oh ja. Hij heeft helemaal in die groep zitten. Hij heeft 3 man zitten. Ja, dit is de LOI-cursus. Hoe maak ik een koers af? Ze zijn nu boven en Theo de Rooij geeft zijn instructies. Luister maar mee. Voor zover mogelijk. De onrust is groot daar. Auto ernaast. Ja, Lance, als ik niet rijd, dan rijdt Lance ook niet meer. Ja, nou ja goed, ik schreef jou alleen maar aan dat er 2 man in de achtervolging zitten. Dus ja, daar kun jij je voordeel mee doen. Nou ja, goed, als Lance bluft en hij zegt, ja, als jij niet rijdt, dan rijd ik ook niet meer. Ja, dan moet jij er maar. Jij moet je ermee zien te redden. Ja, hoezo? Nou, ik zeg, ja, jij bent toch ook kopman? Ik zeg, je bent kopman. Als jij als kopman de verantwoordelijkheid neemt en zegt van, nou, ik ben kopman, ik maak het af, ik doe het gewoon, dan heb je van mij maar geen last. Het erge is dat Armstrong, die verstaat Nederlands redelijk hoor. Heel goed. Nou, redelijk. Hij zit gevangen tussen de eigen tangen. Hij mag niet harder gaan rijden. Even kijken hoe het achterin zit, Herbert. Wat zijn nou de stalorders daar? Ja, dat zal ik vragen, want ik rij op dit moment naast Theo de Rooij. Theo, de vraag is, wat zijn de stalorders op dit moment? Winnen. Hoe? Ja, in de sprint zal het moeten gebeuren. En we hebben 50-50 kans, dus ja. Hoeveel sigaretten rook je nou in zo'n laatste kilometers? Dit is mijn eerste sinds 3 jaar of zo, denk ik. Je bent nerveus, hè? Nou, ik heb er wel vertrouwen in. Maar ja, als het niet lukt, hebben ze toch geweldig gereden. Maar we gaan het zien. Dat was Theo de Rooij vanuit de auto. Als de sprint dan komt, dan denk ik dat de Dekker Armstrong kan kloppen. De eerlijkheid doet mij bekennen dat die wedstrijd en dat ik daar won en dat ik daar in een fantastische positie aan de finale kon beginnen, dat echt in handen van de ploeg lag. Die heeft die dag zo onwaarschijnlijk hard gefietst en ook slim gefietst. Ja, verbaasde ik zelf? Ja, natuurlijk verbaasde ik mezelf, ja. Als Bart die in Museeuw en Van Petegem en Bogen om zich heen schreeuwen. En Zin Rito Mark Lotsby.
En dan gaan de mannen dus Armstrong in het wiel bij Dekker, de toerwinnaar bij de drievoudig winnaar van een toeretappe van afgelopen jaar. Wat een kanonnen krijgen we hier bij de finale in Maastricht. De vraag is, wat gaat er toch door het hoofd van de Texaan? Hij is de grote Armstrong, de grote kampioen. Maar hij weet, hij was al eens een keer met de Nederlandse favoriet na de finish van de goldrace gereden. Bogert zit ongetwijfeld in zijn hoofd en hij weet, Bogert zit ook in de achtervolging. We draaien het Dongerseplein omheen en we gaan dus weer terug de Prins Bisschopsingel naar beneden richting de Maasboulevard langs het politiebureau. En ze gaan zo meteen Bogert en de andere achtervolgers tegenkomen, Maurice. Maar dan lijkt het inderdaad zo dat de voorsprong voldoende is, want nog steeds zijn die achtervolgers niet in zicht. Het betekent dat Lotse, betekent dat Bogert geweldig werk hebben gedaan in die achtervolgende groep, dat ze inderdaad hebben getemperd en dat nu pas eigenlijk het moment komt dat Dekker zijn ploeggenoten ziet. En dan gaat het handje inderdaad de lucht in en zegt Dekker, jongens, jullie hoeven je geen zorgen te maken, ik leg hem erop hier, Armstrong. Nou, dat moeten we dan maar zien. Hij zwaaide terug. En ja, die waren natuurlijk ook blij dat die situatie er op dat moment was en hoopte natuurlijk op een positieve uitkomst. Zo subtiel omhoog zo en hij zwaaide zo heel cool naar Mark Lots. Zo van, nou, komt allemaal goed. Ik zei, nou kijk nou wat. Je zit hier gewoon nog een beetje te klooien in het wiel van Armstrong, weet je. Nou, zo cool. Dat moet nu goed komen, dat kan niet anders. Maar op dat moment zwaai je even en dat deed ik gewoon omdat ik dat deed. En dat was niet psychologisch naar Lens toe of dat ik zeker wist dat ik ging winnen of wat dan ook. Maar ja, ik deed het omdat het was en misschien een stukje spanning proberen kwijt te raken of wat dan ook. En, of een beetje ontspanning te zoeken in de achtervolgers. Dekker die kijkt nog eens een keer naar de camera in de lens, lijkt zich eventjes te verontschuldigen van oei, hoe ga ik het doen? Gaat zelfs even zijn rug stretchen. Wat doet Armstrong? Gaat zich niet laten afleiden door Dekker, gaat gewoon in het wiel zitten. De andere mannen, daar begint nu ook de race tegen de klok te strijden. Het gaat daar op plek 3 voorlopig, want het lijkt erop dat Dekker en Armstrong toch voldoende voorsprong hebben om te gaan strijden voor de eindzege. Dan vraag je je toch af hoe Michael Bogert zich voelt op dit moment, want hij heeft dan weliswaar die goldrace een keer gewonnen, maar afgelopen jaar tweede na Erik Zabel zou toch eigenlijk ook wel weer een keertje bovenop dat eerste schavot willen staan. Hier komt Serge Baguet in ieder geval in de achtervolging. En we weten dat bij Dekker, dat bij Armstrong het tempo nu naar inderdaad een slaggangetje gaat, komt Baguet er nog bij. Inderdaad, dat is nu het pokerspel dat Dekker daadwerkelijk in speel is. Hij lijkt tegen de Texaan met zijn lichaamstaal te zeggen, kom maar, als je nu nog een keer wil winnen, als je het trauma van Bogert voorbij wilt gaan, dan moet je nu over me heen komen. Dekker gaat als eerste de ventweg op, Armstrong dus in dat wiel. Minder nog dan een kilometer, wat zeg ik, 700 meter op weg naar de Maasboulevard. En precies wat Theo de Rooij had voorspeld, dat er niet zou moeten gebeuren, is nu realiteit op de Maasboulevard. Erik Dekker voorop, daar wilde hij niet zitten, dat wilde hij voorkomen, dat wilde zijn ploegleider zeker niet. Maar Armstrong dacht eraan en Armstrong maakt aanstalt, het wordt ontzettend druk. Mevrouw voorzichtig op het bierkratje, hier niet vallen, hier komen de mannen. En daar is Serge Baguet, maar die heeft nog een kilometer te gaan. Met andere woorden, het gaat daadwerkelijk tussen Armstrong en Dekker. Eén spaarzame Amerikaanse vlag onderweg gezien, maar de aanmoedigingen van de Nederlanders natuurlijk. Dekker als een soort zure plas. Draait hij om, staat hij bijna stil. Hoe hard gaan ze? Nog geen 20 km per uur. Baguet intussen in de achtervolging. Race de klok van de race van zijn leven. In de hoogmis van Vlaanderen ging het mis. Kan het 2 weken later op de heilige Maasboulevard dan toch lukken voor Erik Dekker? En dat zou ik moeten. Baguet zit in de achtervolging, daar zijn de camera's, maar beter kunnen we naar voren gaan, want daar gaat het echt het spel zich afspelen. Weer een surplus, weer een momentje van een grote Nederlandse kampioen, een grote Nederlandse renner, Erik Dekker, versus niemand minder dan de grote Lance Armstrong, die zo graag wil laten zien dat die goldrace, waar hij toch echt zo van houdt, ook van hem is. Na Bogert moet het nu lukken voor de Amerikaan. Hartstochtelijk aangemoedigd door de fans. Daar is Dekker. Dekker gaat langzaam versnellen. Nu op het grote mes. Nu gaat Erik Dekker aan. Motoren weg. Auto's weg. Dekker vol in de sprint. Armstrong moet erachteraan. En Armstrong komt niet erover. Moet nu in de tweede versnelling komen. Maar Dekker houdt vast. Dekker lijkt vasthouden. We hebben de 100 meter. Erik Dekker voor een nieuwe zege in de Amsterdam Gold Race voor de Nederlanders. Het is Dekker die wint. Dekker wint voor het Lance Armstrong die opnieuw wordt geklopt door een Nederlander. En wat een zege is dit voor Erik Dekker. De armen in de lucht. Baguet komt 10 seconden tekort op een derde plek. En daar is dan het sprintje om plekken 4 en 5. Maar we hebben weer Maurice, een Nederlandse winnaar. Erik Dekker wint de Amsterdam Gold Race 2001.
Ja, dolblij natuurlijk. Want ja, op dat moment, kijk, op het moment dat je naar de finish rijdt om voor de overwinning te rijden, dan is het niet zo dat je al aan het dromen bent van ja, als ik op de finish kom dan doe ik dit of ga ik blij zijn, nou moet dat geweldig zijn. Nee, je bent echt in het moment bezig. En dan kom je over de finish, dan steek je handen omhoog en dan weet je het zeker. Ja, dan is het één grote explosie van energie en vreugde. Kom even de hoek in met Erik. Michael Bogert. Erik, gefeliciteerd. Wat een fantastische overwinning. Je maakt het ploegenspel af in de Amstel Gold Race. Ja. Ja, je breekt de auto af, hè. Die euforie was natuurlijk gigantisch. En ook een beetje het ongeloof, hè. Maar zoals hij die sprint aanging, had hij dat niet kunnen winnen. Maar hij gaat gewoon van kop af aan. En Armstrong komt gewoon nauwelijks uit hier. Nog eens die sprint. Van kop af aan. En Armstrong moet passen. En dan de emotie die u zag. De ontlading. En mijn andere zoon Kelvin is 2 jaar ouder, die was kwaad. Want die is in die tijd nog enorm fan van Lance Armstrong. Ja, zei die? Ja, die vond het minder leuk dan papa vond. Je moet het ook zien in de context van de jaren. 99 in Verona, dat hij naar huis is gestuurd met de hoge hematocrieten. 2000 elleboog gebroken, met heel veel pijn en moeite aan de start van de Tour verschenen. Eerste etappe bijna naar huis, te laat binnen, met kramp. Hij kwam net voor de bezemwagen binnen, net voor de tijdslimiet. En daarna nog 3 etappes winnen. Ja, dat is Dekker, een man van uiterste. En eigenlijk is die Amstel Gold Race de ultieme wedstrijd waarin hij uiteindelijk tot ontbolstering kwam. En de Erik Dekker is geworden zoals we hem ons nu nog herinneren. Wanneer realiseer je als vader dat jij, niet alleen natuurlijk diegene, maar ook een beetje de beleving, de liefde voor de sport hebt doorgegeven, dat wat hier gebeurt op de Maasboulevard, dat uiteindelijk ook David stuurt in zijn keuzes en zijn gevoel? Nou, ik ben blij dat ik daar ongetwijfeld een rol in heb gespeeld. Ik heb daar geen dwingende rol in gespeeld. Gelukkig bevestigt hij dat ook zelf. Maar toen ik zelf stopte met fietsen, dus toen waren mijn kinderen 8, 9, 10 jaar oud en die reden bij de jeugd. En toen, als je dan in de jeugdsport, maar ook in de jeugdwielrennen, maar de sport in het algemeen rondkijkt, dan heeft de jeugdsport maar één probleem en dat zijn de ouders. Die kinderen die willen gewoon sporten en kijken wie het beste is. En dat had ik al snel gezien en dat had ik natuurlijk uit mijn eigen verleden ook wel gezien. Dus ik heb nooit een dwingende, fanatieke dwingende rol gespeeld. Dus ik heb ze altijd vrijgelaten in hun eigen keuzes. Ook wel eens gevraagd van, vind je het nog leuk om te fietsen? Dus die deur stond altijd open. Nou, de ene is ploegleider geworden bij de damesploeg. En de andere die rijdt bij de beste ploeg van de wereld. Nou ja, ik denk dat ik niet heel veel mag klagen. Bloemen op het podium, daarna nog persconferentie, dopencontrole, op de fiets naar het hotel. Als hij een leuke dame in het publiek heeft zien staan, dan heeft hij ze waarschijnlijk het publiek ingegooid. Ja, dat is natuurlijk een Jean Bouquet en ik ben nu zelf 20 jaar geleden dat Dekker de Amstel Gold won. En ja, voor die mooie prestatie wou ik hem toch wel belonen om die bloem hier neer te zetten voor hem.